Goedendag, lezers van Meemelijk Actueel. Dit is alweer de 11e vlog van mij in het museum. Ik begin weer op dezelfde plek als normaal. Vorige week was het hier helemaal kaal. En nu is er toch behoorlijk wat gebeurd al. De balken zitten erin. Je ziet, de stalen constructie zit erin. En inmiddels zijn ze ook de tussenbalken, de houten tussenbalken, zijn ze aan het aanleggen. Dus er begint weer een beetje tekening in te komen. In plaats van een lege vlakte kan je nu de indeling een beetje zien. Hier bijvoorbeeld een, wat de keuken wordt. En, in principe zijn de balkjes gezet. Daarvoor is het echt klaar. Het plafond moet er nog in. Kijk nou naar de hemel. Hiernaast de nieuwe toiletgroep. Het is ook mooi om te zien hoe op een aantal plaatsen nieuwe balken in de muur gezet zijn. In dit geval in de gevel. Ja, die oude deur die we ontdekt hebben, die zit er ook nog steeds in. Die gaat verplaatst worden, die komt daar. Die wordt dus wel onderdeel van de nieuwe conditorij. De koffiehoek, die komt hier dus. En dan hebben we inmiddels de opening ook helemaal naar de winkel. Dus de winkel wordt een stukje groter. Dan komen de toonbanken, vitrines, etalage. Het is nou nog een woud van stijgerpijpen. Maar het komt goed. Hier komt een nieuwe entree voor het museum. Daarin wordt het verhaal over het brood, koek en banket uitgelegd. Het begin van de verhaallijnen. En dan loop je zo door. En dan begint het verhaal. Nou, het is natuurlijk wel mooi te zien dat er nu echt gebouwd wordt. Er moet natuurlijk best nog wel veel gebeuren. We kunnen ze uiteraard ook nog steeds bij steunen. Door middel van bouw mee aan het lekkerste museum.nl. Dan gaat hij over de komende week het plafond en over even ruim een week gaat het dak er weer op. En dan schiet er echt op. Ik klap nog even een keertje de oude wc. Nieuwe wc, sorry.